Hallo dames en heren, leuk dat jullie weer kijken naar een gloednieuwe aflevering van... Nee. Dat zegt het al, hè. Ik hoef het niet eens te zeggen, want jullie weten het al gewoon. We gaan gewoon deze hele game uitspelen in één keer. Nou, ik weet niet, ik wil misschien een andere serie wel even terugbrengen. Ik weet niet of... Ik weet niet of, ik las eventjes in de chat hoor, sorry. Maar ik weet niet of, wat wou ik nou zeggen? Of ik weer een nieuwe serie wil terugbrengen en ik weet niet of ik dat al heb gedaan. Dat wou ik zeggen. In ieder geval zijn we weer op dag 20, wat betekent dat dit dag 21 is, als het goed is. Iemand op de radio? Nee. Ik wil Michael en Olivier wel weer even hebben, want ik mis die gasten. Ze waren altijd goede matties, je weet, maar ja hè. Matties blijven niet veel eeuwig, zoals we merken. Oeh. Pripyat is, ja, clear weather. Wel dat hele energiebol, maar dat is dus waarschijnlijk omdat de NER, omdat de NER dus op die Chernoghosts experimenteert. En misschien dat scheelt, maakt ze wel rustig. Dat weet je natuurlijk niet. Maar mag je vorige aflevering nog niet hebben gezien? Ik weet niet meer precies wat er gebeurde eigenlijk. Volgens mij was het niet een heel belangrijke aflevering per se. Oh ja, we gingen naar Mousyman ding. Naar Mousyman bunker. Of na bunker. Appartement. Nou, het was niet heel speciaal. Je kunt hem alsnog kijken als je wil hoor. Maar ja. Vandaag gaan we naar Pripyat Central alweer. We gaan dan dus ook echt naar dat ding toe. Nou, ik heb natuurlijk bepaald dat er geen companions meer die kant op mogen. Want we weten wat er allemaal gebeurt als we een companion ergens toesturen waar, hè? Heeft iemand nog een hogere kans? Nee, oké. We weten wat er gebeurt als we naar zo'n plek toe gaan. Of, Olga's mother was onto something. Something that got her killed. Ja. Could it be the key to finding out about the NAR's plans? Just be very careful, my love. I feel you getting closer to the heart of evil. Soon you may reach a point of no return. Ja, vanaf dit moment zit ik dus eventjes op mijn telefoon. En ik had nog eventjes een paar belangrijke dingen te zeggen tegen mensen. Dus ik knip een klein stukje van de video eruit. Zoals je ook ziet, zit ik lekker in mijn telefoon. Ja, ik zei wel dat ik het ging stoppen, maar toch. Tot, ja, bij de knip. En ik ben weer terug, dames en heren. Iemand anders chatte me nog met hi, maar... Ja, het zal maar wel. Dus gaan ze de eerste keer dat ik in de video moet knippen. Even kijken welke minuut het is. Dit is minuut 4 ongeveer. Sure thing, Mum. And don't worry, I've got my sweater. You've got some issues, don't you? Okay. Now's not the time to get distracted. Nou, godverwa... What the fuck? Ja, laat maar. Even kijken. Ik bedoel, ze wil dat we niet gaan schieten. Nou, dat... Kijk, ze wil het. Maar dat doen we niet op die manier. Ik ga gewoon weer lekker op mijn eigen manier spelen. En dat is, kaboom, kaboom, kaboom. Ja, verdomme. Beweeg. Hou je bek, smartwatch. Waarom heb ik dat ding ook op tijdens een opname? Dat is zo niet handig eigenlijk. Ik zou dit ding eigenlijk tijdens mijn opnames uit moeten doen, maar... Ja, het meet ook mijn hartslag op en shit. Dus... Ik bedoel, het is enigszins belangrijk op die manier. 50 mils of ferric chloride and 100 mils of... Who are you? What are you doing in here? BLACKSTALKER was op de radio. Who was it? You're Kiminyuk. Dear God, please don't hurt me. I asked you a goddamn question. My boss, Answer me. You mean? I don't know his real identity. His boss is Almost BLACKSTALKER. nobody does, I swear. Do you really want to play it this way? I can see you're scared, and rightfully so. But it seems you're deliberately trying my patience. No, not at all, sir. Please, I can't tell you what I don't know. But I can tell you other things. Just ask.
Just don't kill me. I can be useful. You'll see. Vanya, my patience is wearing thin. Where are those damned chemicals? Answer him. But casually. Relax. Yes, yes. Dan kunnen we informatie krijgen. I'm sorry. I'll send them right away. Apologies for the delay. Spare me the excuses and move. I need that core diazoxide and I need it now. You two continue without me. And for your sakes you don't screw this up. It would be best if you forgot I was ever here. Of course, of course. I won't tell a soul. En anders laten we je wel vergeten dat ik hier was. Wat is hier allemaal gaan? We horen natuurlijk wel de radiatie. Het is maar op 1,2 millen, weet ik veel wat het is, maar... Ik bedoel, het is alsnog best... Oh. Het is natuurlijk nog best radioactief qua geluid. Even kijken, zijn er NER-teringlijsten hier? Oh ja hoor. Ik bedoel, waarom niet? Ga niet schieten. Jij krijgt een schietverbod. Waar de fuck sta jij? Daar op het balkon? Oh ja hoor. Nou, was het zo makkelijk? 1 kogel en is dood. Ja hoor. Waar? Beneden. Oh nee. Nah, no, you. Ik wou hem gewoon maken, oké, laat me. You're going down, Kim and Nuke. No, you. Uno reverse. Epic. Ja. Maar gaat dit het moment zijn dat wij echt een Blackstalker tegenkomen, of... Hey jongens, hey besties, hoe gaat het? Je kunt nu nog rennen. Waarom heb ik 2 Discord notificaties? Flikker op. Ik ben aan het opnemen. Vanya? Finally. Who the hell are you? What did you do with Vanya? Stay very still if you want to live. Please don't hurt us. We're scientists. Yeah, so was Dr. Mengele. Are you performing a vivisection without anesthesia? Administering shots of typhus? What are you doing Typhus! exactly? I really want to know. No, nothing like that. We're not beasts. We treat our patients as humanely as possible. But you have to understand that... Scientific advancement requires sacrifice. Other people's sacrifice. You make it sound sinister. But yes, everything we do is for the greater good. Dat How weet does je it niet. work? Are you shooting these poor souls up full of Chernobylite? I can't talk about that. The NDA we signed is very strict. The penalties... Say it. Say NDA? Are you for real? Stop being a corporate stooge and start thinking about your own life. Sure, you're right, of course. We started out giving them shots, but that was just the first stage. We're way past that now. Uh-huh. It was, you see. The fatality rate was... it didn't bring the desired results. We've moved from administering nanosolutions to directly editing human genomes to enhance them with Chernobylite. We've developed our own Chernobylite CRISPR. Your patients or subjects, whatever you call them. Especially the locals. What happened to them? Which ones? There were many patients here. Some of them didn't make it past the final phase. The others, we don't know. Die zijn geteleporteerd in een wormhole en die zijn neergeschoten door ons. Look, please, can we all try to stay calm? Let us explain. Modifying genomes is only the first step. Next, we induce a state of superconsciousness in the subject's gamma brainwaves. It's basic neurology. The sympathetic nervous system begins to release enormous amounts of energy straight to the brain via the thalamic gate at the brainstem. When the thalamic gate opens, the energy flows to the pineal gland and... well, there you go. I don't like to use this term, but it opens a third eye. A third eye? Right. Then what?
Enhanced by Chernobylite, the pineal gland can do incredible things. Release all kinds of energy, and even influence physical objects, as in telekinesis. You're torturing people so they can bend spoons with their mind? God, what kind of quacks are you? This is all following the scientific echt. method, believe me. These are closely monitored, replicable experiments. Anyway, when the subject is ready for the final stage, we put them in an induced coma. Contrary to what you might think, it's for their own good. Explain, and fast. What is this final stage? Our boss calls it communion. It's when the subject's gamma brainwaves interact with Chernobylite's mental waves, or, well, to tell you the truth, we don't know exactly what it is. Chernobylite is like a virus, in a way. It's not exactly inorganic matter, but neither is it a living organism. It's something in between. And it produces a type of brainwave, even though it clearly has no structured organic tissue. Ask about communion. Ask about crisp. Dit was heel veel tekst. Zo de tering. Ask about the corpse. Ik weet sowieso dat dit... ja, dit is het einde wrap-up. Laten we even communion. This is where it gets really interesting. You know that Chernobylite can be used to create wormholes, right? Ja, en zo teleporteren ze dus. Yourself, but these wormholes are special. Hij heet in één keer Scientist 1 ook gewoon. Not a purely physical phenomenon. I don't understand. What else could they be? We know what singularities and the tunnels should look like. We know what they are in theory. But has anyone actually been inside one before? Bullshit. I've studied Chernobylite too. The exotic energy it contains is powerful enough to create quasi-black holes and passages between them. We thought so too, at first. But think about this. What if there was an organism, or a virus, an entity powerful enough to create its own singularities? No biological organism could encapsulate that kind of energy, or survive if it did. A living entity would be torn to shreds. But Chernobylite is not a normal biological organism, is it? We have no idea what it is. Just try and consider the possibility that the wormholes you're walking into are not something created outside of Chernobylite. They are Chernobylite. You're traveling through the veins and corridors of its multidimensional body. But what does that have to do with this? Vandaar dus ook al die dingen in de lucht, zeker in de Chernobylite Trying to dingen. communicate with Chernobylite, or somehow influence it through the mental energy of our subjects. But getting inside this thing's mind, or whatever it is, must be a truly disturbing experience. You're fucking insane, both of you. Ja, maar echt. You need to stay away from the morphine cabinet for a while. I've heard enough. Who's your patient here? I'm not sure, but she must have been carefully selected. Selected? How? Did she volunteer? Or was she maybe run Volgens down wetenschap, and captured by soldiers ze in the volonteren altijd. Talk! I'm not familiar with the selection process. Our boss would know. But we know very little about him. What's your boss in charge of exactly? The entire biotech division, pretty much everything Chernobylite related, but mainly the impact on human physical and psychological. Zou die baas ook gewoon zo'n Chernobylite monster zijn? Dat vraag ik me af, want ik bedoel, we weten dat die Chernobylite monsters kunnen teleporteren. Maar hoe teleporteert de BLACKSTALKER? Met die gun in zijn handen van de main menu of... Hoe? Ik weet het niet. Clustered, regularly interspaced, short palindromic repeats. How does this work with Chernobylite? It's similar to a standard gene editing tool. We take specialized protein from a certain bacteria, modify it with Chernobylite, and then target the exact genes we want to modify. Wait, I know more about physics than genetics, but CRISPR is usually done on embryos, right? And it takes time, sometimes even years, for mutations to show. Our boss developed his own methods. The process is applied directly in the subject's body. The speed of the mutations has increased exponentially. It no longer takes years, but weeks, sometimes mere days. Marvelous, isn't it? Ja. Enough. All I've got from you so far is a bunch of gibberish.
I want to see the actual research. Dat zou Where do zeer you keep your zeker data? handig zijn. All the research data. Check the database in this computer. Everything can be accessed from here. It's password protected, isn't it? Promise not to kill us and we'll tell you. Don't worry. I don't give a shit about you. Password. 23#98S $. Ze hebben hier ook gewoon zo'n apparaat staan. Dat is het ding. Dat is het... Oh, dit is waarschijnlijk ook gewoon die protective layer om de hele gebouw heen. Maar, ja. Eigenlijk is het gewoon, net zoals wat ik in real life altijd zeg. Als je mij niet naait, naai ik jou niet. Listen to me very carefully, Igor. This research, this data, it's too dangerous to exist. My people died because of it. Delete everything. It won't bring my mother back, but at least no one will profit from her death and the deaths of others. Fuck you, Olga. This research, Mousy. We gaan alles downloaden natuurlijk. It's dangerous, yes, and inhuman. But it could contain the key to defeating him. Precies. Ik ga gewoon fucking downloaden. Ja, doei. Daar ga ik niet eens over nadenken. Ze mogen van mij part de informatie houden die ze hebben. Ze hebben namelijk waarschijnlijk wel backups. This Omega unit seems to be a special unit designed to protect the power plant. What in the hell are the NAR hiding there? Professor Semenov. Dat is de professor die wij vaak spreken. We've barely scratched the surface, but I can already conclude that the Chernobylite compound has potential to revolutionize the world's economy, even dwarfing the power of nuclear energy. I recommend that we further study Chernobylite's properties, focusing on 3 distinct areas of application: medicine, prenatal, weet ik niet, DNA manipulation, cancer treatment, cell rejuvenation, even food tissue regeneration are all within the realm of possibilities. In theory, Chernobylite could disable or even reverse the so-called biological clock and unlock human immortality. But more important, certain unique qualities we've discovered to the point to the existence of the quasi-hive mind engulfing the entire Chernobylite's network. Military, the advance and enhancement of motor and perception skills of military personnel, creating a so-called super soldier, is a strong possibility. Judging from the initial results of our experiment on several human subjects, creating human hybrids capable of communicating with Chernobylite and manipulating of space time. Time should be our top priority. Ik was eventjes in de confusion, want dat dingetje stond erbij. The special power plant Omega unit will be of great help in consolidating this research, because their boss, the BLACKSTALKER, already has deep experience in this topic. Dus hij is al wel, zoals ik net ook al zei, open en blootgesteld aan Chernobylite. Als ik het vanaf hier lees, want hier staat Super Soldier, creating a so-called Super Soldier is strong, bla bla bla. Consolidating this research because their boss already has deep experience with this topic. Transportation. In theory, Chernobylite is an infinite source of energy that could make both conventional fossil fuels and nuclear obsolete in the future. In its crystallized form, it's portable enough to be used as a power source for personal transport. In short, cars, bikes and even drones could theoretically run on Chernobylite batteries. I would also recommend that the NAR legal department make immediate preparations for obtaining full patients' rights, so everything is ready once we decide to go public with our findings. Whoever owns the exclusive rights for the explanations of Chernobylite will undoubtedly become the world's first
Sextillionaire. Jezus. These Okay. guys are telling the truth. They really achieved something incredible here. Dat is zeer zeker Why did waar. you do it? God damn you! Fuck you, Olga. Did good, Igor. We will turn this information into a weapon against the Rat King. Nou, dat ook weer niet, maar... We weten in ieder geval wel genoeg nu. Zo, plus 1000 XP. Holy tering. Ja hoor, level up. Olga will not like this. Olga can suck my fat dick. Olga wil altijd dingen waar echt gewoon... Uiteindelijk moeten we ook maar gewoon eens een keer een godverdomme Olga playthrough doen hoor. Dat we alleen maar voor Olga de keuzes kiezen. Kijken waar dat ons brengt. Godverdomme. Dat gaat ons namelijk echt nergens brengen zowat man. Die wil alleen maar dat we dingen destroyen, niet doen, wel doen, blablabla. Dat is dus echt tering dom man. Is nee, niet goed. Oh, hey bestie. Hoe gaat het ermee, bestie? Bruh? Kun je hier niet doorheen schieten? Bruh. You miss your opportunity game. La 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 la. Oh, hij neemt het even over. La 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 la. La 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 la. Jij bent dood, stik in je huig. Het boeit me geen ene kut dat je dood bent. Krijg een spuit, hey! En dan met spuit bedoel ik euthanasie spuit, hè? Zingen met Tigo. Zingen met TheGodGamerNL om 1 uur 's middags. Of weet ik veel hoe laat jullie dit kijken meestal. Hoe laat kijken jullie dit? Laat het eens zeker weten in de comments. Ben ik best wel benieuwd ernaar namelijk. Zou me best grappig lijken om te weten. Ik bedoel eerlijk, het is heus wel grappig om te weten hoe laat iedereen wat kijkt, weet je. La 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 la, krijg een kogel door je kop. Dit is niet heel rijmend, maar het hoeft niet met een song. Hey! Bestie, waar ben je? Oh, daar ben je. Oh. Oh, daar zijn mijn besties. Hey besties. Godverdomme bestie. Ik heb hier ook eigenlijk helemaal niks meer te zoeken, bestie. Blijf mij maar zoeken, jongens. We spelen hide and seek. Tot de volgende keer. La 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 la. Kerst is al lang geweest. Hey. Zo, vandaag had ik mijn schooldag. Echt. Geweldig. Gewoon. Puur geweldig. Echt, ik meen het. Het was mooi. Ja. Het was zeer mooi. I'm sorry, Olga. Nobody deserves to die so horribly. I was hoping for some good news, but perhaps I was foolish. My mother, these people, they were all just used, processed. How could anyone do something like this? Anyway, did you find anything of value? Ja. Not sure yet. Bizarre theories about Chernobylite mostly. I don't know if I want to get into the details yet. Try me. I'm not a bookworm like you, but I'm not stupid either. Well, NAR seems to think Chernobylite is like a giant turtle that carries our universe on its back. They figure they can tame it and ride it wherever they want. Like a pet. A turtle? It's just a metaphor, but
The scientific theory behind it is no less insane. Right. Thanks for trying, I guess. Fuck you, Olga. Ik heb gewoon de informatie die ik wou hebben. Nu stik je in je huig en ga godverdomme... Nee, dat ga ik niet zeggen op YouTube. Dan word ik gedemonetized. Niet dat het mij wat boeit, maar... Toch. 3 eten. Nou, lekker hoor. En ik eet altijd weer even wat meer. Je weet zelf. 2 domes. Ja. Veel spotlights. En zie ik daar nou een extra helikopter in de lucht vliegen? Ja, dat is een extra helikopter. Gezellig. En sowieso zo'n 2 van die hele grote Chernobylite helikopters lijkt wel daar. Maar het zal allemaal wel. Of Chernobylite helikopters. Gewoon Chernobyl dingen. Nou, geweldig. Hebben we vorige aflevering ons farmpje niet geloot? Nou, ik denk het niet. Nou, dan hebben we die resources nu weer. Maar even kijken hoor. Want er is niet per se veel dat we nog kunnen maken, hè. Ik bedoel, dit hebben we allemaal al. Dit hebben we allemaal al. Nou, dit kunnen we oneindig veel maken. Ja, het enige wat we niet hebben is dit, maar... Dit heb ik toch ook allemaal niet nodig. En toch ga ik het denk ik wel maken. Ja, ja. Ik bedoel, boeien. Kijk hier. En ja, de kwaliteit van de basis gaat omlaag. Do I look like I give fucking damn shit about it? Fucking 80 flame parts. Holy fuck, mate. That's not a little bit, no. That's pretty much a lot. Yes, yes, yes. Het geeft ook gewoon plus 20 per barrel. Dat vind ik zo mooi. Nou, weet je, plaats ook nog maar een kotsbak. En doe maar een lekker Chernobylite plantje. Want hier zijn we toch in het radioactieve gebied. Zo. Radioactief, dit is heel radioactief. Dat is het ding. Kunnen we hier gewoon niet een muur achter plaatsen? Ik bedoel, het zou leuk zijn als het kon. Ja, ik heb hem te ver tegen de muur aangezet. Dan ga ik er ook niet eens mee bemoeien, joh. Zo, dit plaatsen we nog even hier, want ja. Is altijd handig. Nou, we kunnen ook gewoon een Chernobylite tafeltje maken. Waarom kost het eigenlijk mushroom en herbs? Wat is dit? Ik denk omdat er geen echte radiatie in deze game zit, dat andere dan allemaal niet kan gemaakt worden of zo. Ik weet het ook niet, ik gok ook maar zou kunnen. We hebben 24 Chernobylite. Denken jullie dat dat genoeg is? Ik denk het niet. Oh, we kunnen maar maximaal 3 van die meenemen. Joh. Dat is kut. La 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Maar kan ik zingen, dames en heren? Ik weet het, besties. Ik ben gewoon de beste. Maar ja, dat is ook niet de moeilijkste, hè? Dat is ook niet moeilijk om de beste te zijn. Heel grappig. Ik ben echt de grappigste van mijn hele klas. Dat kun je ook met me concluderen. Ja, verdomme. Ik denk dat we klaar zijn. Ik denk niet dat we klaar zijn, nee. Blackstalker gok ik. Simulation ready. Gaan we de Blackstalker zien? Er is maar één manier om het te weten. Om die ene VR headset vibrator op onze kop te zetten. Vibreert het hoofd, weet je wel. Mensen zeggen dat het goed is. Ik heb het nooit geprobeerd. Maar dit is dus eigenlijk, we zitten gewoon in de Chernobylite. Ja, nou, dat mag ik eigenlijk ook wel geloven. Jumpscare. Geen jumpscare. Dankjewel, game. Listen, Georgi, I know what I'm doing, but there's no going back now.
I know, my dear friend. It's just that we lost such a brilliant mind that terrible night. I'm afraid of losing you, too. All over some romantic squabbles. Oh, ik wou net mijn drinken bijpakken. Godverdomme. Jongens, praat gewoon door als ik mijn drinken bijpak, oké? And this misunderstanding also cost you your good looks. I don't want to listen to this anymore. No more distractions, you hear me? Oh yes, of course. I'm very happy to hear that it's all in the past now. Kijk hier, Chernobylite. No shit, we zitten in Chernobylite. Maar meer zo van, ze zijn het aan het onderzoeken. Good. No shit, So want let's dat, get to daar it. hebben I ze would de hele like to tijd see some over. results as soon as possible. We both know that she's the key. We've wasted enough time already. All right. Just don't do anything rash, please. We need to follow the proper protocols. So my dear friend Boris worked with Semenov even after the Chernobyl disaster. I wonder what happened to his face. And Tanya is the key. The key to what? Gah, more secrets. I've got to keep digging. Waarschijnlijk is Tanya de key naar het... hoe noem je dat? Waarom zijn deze trappen altijd zo raar? Echt, ik hou niet van. Maar waarschijnlijk is Tanya de key tot, ja, Chernobylite dingen of zo. Ik weet het ook anders niet hoor. Open dat portaal. Laat me je gat in. NAR Medical Laboratories, 26 November 1999. Your trials were too aggressive, my friend. I told you that you were using too much, didn't I? I told you. You're lucky you didn't end up brain dead like the others. But here we are. Dit is waarschijnlijk een Boris patiënt. is dead. Truly dead this time. There's no reason to pretend otherwise now. I suppose I should have seen this coming. The mental projections you told me about, the visions, they've been building for some time. Dit is niet bepaald goed of zo. Maar kijk eens. Deze heeft dus waarschijnlijk zo'n injectie gehad, alleen te veel. En ja, dan groeien kristalletjes uit hem. Net zoals bij deze To waarschijnlijk. be honest, I just thought that your hallucinations meant you were losing your mind. Prolonged exposure to Chernobylite often causes psychosis and hysteria after all. Why, I've seen the test subjects babbling about Cthulhu or wanting to save the world from rats. Beetje luid. Waarom heb ik in één keer 4 disco bij gedronken? Welke You teringmond? crossed the Rubicon. You achieved something that no one has ever achieved before. Best mooi Well, dit. except her, but she has a different purpose. You will be the first of your kind. You will help me bring about a new era of human evolution. You will help me reach the stars. Forget Prep your your past. port. Forget your pathetic personal involvements. Distractions. Foolish distractions for the weak. Wasting your time seeking validation from others, but not anymore. You don't need any of that going forward. You're to be my right hand in the days to come. Hallo kleine Semenov. It's time to drop your old mask and don a new one. Time to become what you were always meant to be. The Black Stalker. Wake up soon. We've got plenty to do, you and I. So it was Boris all along. He started the Chernobylite trials on himself and became the Black Stalker. Dear God. Dus hij heeft ook gewoon fucking die guy in het begin vermoord, waar ik even de naam niet meer van weet. Oh god. Weet je wat trouwens wel even één ding is? Ik denk... Oh wacht, nee, daar kunnen we natuurlijk niet komen, nee. Want we moeten sowieso Igor en Mikhail weer redden. Dat is gewoon iets wat moet gedaan worden, want... Hè?
From Porch of Kindergarten, Chernobyl, 18 June 21. I've told you everything 2001. you need to know, General. What seems to be the problem? The problem. Oh kijk, That's we what zijn you're hier. calling it. Look, I won't even pretend to understand what you and your lab monkeys are doing down there. And I wouldn't care if I did. What I do care about is this facility and the safety of my men. Maar het is dus gewoon Boris die de Blackstalker is. Op zich, ik had het al een soort van verwacht. Want hij wou de hele tijd met Tatjana in de contact komen, toch? Please tell me beforehand, Pardon. so I have time to devise a strategy. First off, the shadows are key to our research. They are hybrids that... You know what? I won't bother you with details that you won't be able to understand anyways. Maar ja, die Boris wou dus de hele tijd al met Tatjana in contact komen. En misschien is het juist de manier dat hij de Blackstalker is geworden. De juiste manier dat hij in contact is gekomen met Tatjana. No, I'm responsible to the board, not to you. Of dat was het doel. Your job is to safeguard this operation, not lecture me on Kaboom. things you will never come close to understanding. In fact, the board wants you to cooperate closely, very closely, with my right-hand man. I would like you to familiarize him with all of our security protocols. Who? The freak in the black mask? You want to tell me who the hell he is? I like to know who I'm working with. If you need a name, call him what the rest of your men call him, the Black Stalker. One last thing, I know you don't share my views on the future prospects of this organization, but don't even think about throwing in the towel. If we fail, there will be hell to pay for both of us. There is no walking away now. So the NAR is somehow responsible for creating shadows. Or at least releasing them into the world. And Boris... Dat wisten we eigenlijk al soort van. Stalker is also involved in NAR security. Ja. Maar ja, dat wisten we ook al een soort van, hè. God. Ja, dat is veel informatie om in te nemen. Het is, ja. Dat is dat. De Blackstalker. 6 killpunten. Jezus. Maar dames en heren. Ik wil je bedanken voor het kijken naar deze aflevering van Chernobylite. Mocht je nou hebben genoten, dus ik zeer zeker een blauw duimpje omhoog. Hoe vaak hebben we Chernobylite gezegd in deze aflevering? Ik weet het niet. Vaak genoeg. Ja. Ik kan maar een paar dingen zeggen. Dus tot de volgende keer. En check mijn kanaal uit. En check alle linkjes in de beschrijving uit. En wil je nog een vorige aflevering uitchecken? Check dat ook in de beschrijving uit. En wil je mijn Discord joinen? Staat ook in de beschrijving. Tot de volgende keer. Doei.